natuurlijke aanleg om echt grote werken te maken. Eerder dan kleine frivoliteiten. Ieder naar vermogen. Is dat zelfkennis, arrogantie of bluft hij zich naar een succes? Zijn leermeesters te overvleugelen. Klassieke en moderne architectuur, meesterwerken van Italiaanse schilders en de crème de la crème van de antieke Romeinse en Griekse sculptuur. De jonge Rubens schetst als een bezetene en neemt alle impulsen. Rubens is dan 32. Ze kopen een huis met een groot stuk grond hier aan de Wapper. Een prestigieus adres voor het koppel en hun 3 kinderen Clara Serena, Albert en Nicolaas. Rubens verbouwt het huis, breidt het uit met een groot atelier, een kunstkamer en een portiek naar de tuin.